en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag een video over een vraag die ik heel vaak krijg en dat is: welke foundation past het beste bij mij? Die vraag is te breed. Ik kan daar absoluut geen antwoord op geven van een afstand. Ook de vraag welke kleur foundation past het beste bij mij, daar kan ik al helemaal geen antwoord op geven. Ook al stuur je mij foto's van jezelf. Het hangt ook af van de belichting wanneer je die foto maakte. Huidskleur lijkt toch een beetje anders op elke foto. Om een foundationvraag te kunnen beantwoorden moet ik zoveel informatie hebben voor jou. Ik moet weten wat voor huid je hebt, wat je budget is, wat voor finish je wilt. Ik moet zoveel dingen weten voordat ik überhaupt een foundation kan aanraden. En dan nog is die misschien niet geschikt voor jouw huid, want ik test natuurlijk alles op mijn eigen huid. Maar omdat er toch zoveel vragen zijn over foundations, heb ik deze video gemaakt. En ik ga het hebben over welke soorten foundations het beste zijn voor welke soorten huid en welke soorten finish en welke prijzen. Dus ik ga het gewoon heel algemeen beantwoorden. Het kan toch zijn dat ik misschien een bepaalde foundation van jou aanraad en jij hem haalt en hij toch niet goed aansluit bij jouw huid. Dat kan gebeuren. Het is toch echt per huid heel verschillend. Maar ik ga nou gewoon een beetje praten over het algemeen. En als het goed is, gaat dit goed zijn voor de meeste mensen. Dus ik hoop dat ik jullie zoveel mogelijk informatie kan geven over welke foundation het beste is voor jullie. Ben je hier benieuwd naar? Blijf nou gewoon even kijken. Nou, de vraag die ik dus het meest krijg is: welke foundation past het beste bij mij? Dit heeft niet alleen te maken met je foundation. Je kunt een foundation hebben die in principe perfect zou zijn voor je huid, maar toch niet matcht. En dat kan ook liggen aan je primer en aan je setting spray. Een goede foundation heeft te maken met foundation, primer en een setting spray. Dus deze drie dingen zorgen ervoor dat je foundation of heel goed zit of juist niet goed zit. Nou, ik moet weten wat voor huid je hebt. Heb je een droge huid, een normale huid of een vettige huid? En ik moet weten wat voor dekking je wilt. Wil je een lichte dekking, wil je een medium dekking of wil je een volledige dekking? Nou, als je een hele lichte dekking wilt, is het beste wat ik jou aanraad gewoon een BB cream. Hierbij maakt het in principe niet per se uit of je een droge, normale of vettige huid hebt, want de dekking is heel licht, dus het zal niet snel cakey worden of viezig worden. Twee BB creams die ik aanraad zijn allebei vrij betaalbaar. Deze van de HEMA. Deze is vrij hydraterend, dus deze is extra fijn als je een droge huid hebt. En deze van Rimmel London, deze is in principe geschikt voor elke huid. Nou ga ik eerst beginnen met mensen met een droge huid. Mensen met een droge huid die een medium dekking willen. Voor jullie raad ik deze twee foundations aan. De eerste is de Makeup Revolution Foundation Stick. Deze heb je helaas niet in winkels. Je kunt hem dan kopen bij Boozy Shop en zo, maar daar is hij vaak uitverkocht. Ik heb hem gekocht bij tenbeauty.com. Daar kun je wel alleen betalen met PayPal en creditcard, maar daar is hij nooit uitverkocht. En ik heb de kleur F5. Deze heeft een medium dekking en is hydraterend, dus hij is heel fijn voor de droge huid. Ik adviseer deze niet echt voor de vettige huid, want hij is vrij vettig. Maar ik heb wel meiden gezien die deze ook mogen gebruiken met een vettige huid. En in principe kan het wel, maar hij is meer geschikt voor een droge huid. Hier heb ik de Maybelline Fit Me en dit is de Luminous & Smooth Foundation. Deze is ook heel hydraterend, dus echt ideaal voor een droge huid. Deze gebruik ik heel vaak, want mijn huid is droog en ik vind deze echt geweldig. Ik heb hem in de kleur 225. Je kunt hem kopen bij de Kruidvat, bol.com. Eigenlijk volgens mij overal. Maar let wel goed op, want Fit Me heb je ook in mat versie. Die moet je dus niet hebben. Mat is niet fijn voor een droge huid. Je moet echt de Luminous hebben. En hij heeft een medium dekking. Hij is dus niet te dik. En dat is heel fijn, gewoon voor alledaags. Heb jij een droge huid en wil je een volledige dekking, dan raad ik deze foundation aan. Dit is de Milani 2-in-1 Concealer Foundation. Deze is echt volledige dekking. Deze verbergt alles en is niet mat. Dus hij is ideaal voor de droge huid. Hij is ook niet duur. Ik heb hem van Boozy Shop. Helaas kun je hem niet halen in de winkels. Dus als je je kleur wil matchen, moet je gewoon even YouTube video's bekijken. En dan naar iemand kijken met jouw huidskleur. Ik heb hem in de kleur 03 Light Beige. En deze is echt top voor een droge huid. Nou gaan we verder met een vettige huid. Heb jij een vettige huid en wil je een foundation met een medium dekking, dan raad ik de Maybelline Fit Me Matte aan. Ik heb die hier niet liggen, want ik gebruik die niet, want ik heb een droge huid. Dus voor mij is die niet geschikt. Maar ik heb bij heel veel meiden gezien met een vettige huid. Deze is echt heel mooi als je gewoon een medium dekking wilt. Alledaags en niet zo, ja, niet te vettig eruit wilt zien. Dus deze maakt je huid helemaal mooi mat. Heb je een vettige huid en wil je een volledige dekking, dan heb ik twee foundations in twee prijskategorieën voor jullie. De eerste is de Urban Decay All Nighter Foundation. Ook die heb ik hier even niet liggen. Deze is best prijzig rond de 30 euro, maar deze is volledig mat en heeft een volledige dekking. Hij is heel mooi smooth. Ik heb hem wel eens opgehad. Hij maakt het echt helemaal smooth, alsof je geen puistje hebt. Geen, helemaal niks op je huid. Dus deze is geweldig voor vooral een vettige huid, want hij is super, super mat.
En als je geen zin hebt om zoveel geld te besteden aan een volledige dekking foundation, dan raad ik de Maybelline 24 Hours Foundation aan. Deze is ook ideaal voor een vettige huid. Deze blijft echt de hele dag goed zitten. Hij heeft echt een volledige dekking. Hij kan een beetje dikkig worden op je gezicht. Maar daarom is het dus belangrijk dat je een goede primer en setting spray gebruikt. Maar daar ga ik het zo over hebben. Deze is ook mat, maar niet zo mat als de Urban Decay. Die van Urban Decay is echt 100% mat. Deze is ook mat, maar ja, iets meer naturel mat. Maar wel een volledige dekking. Heb jij nou gewoon een normale huid? Ben je niet echt vettig? Ben je niet echt droog? Dan heb je echt de perfecte huid voor foundations. Want dan kan in principe alles. Heb jij nou een normale huid en wil je graag een medium dekking? Dan raad ik de L'Oreal True Match Foundation aan. En deze heeft gewoon een natuurlijke finish. Gewoon ideaal voor alledaags. Hij is gewoon medium, dus niet een helemaal volledige dekking. Maar ook weer niet helemaal niks. Dus die raad ik aan gewoon voor een vrij normale foundation. Heb jij een normale huid en wil je een volledige dekking? Dan heb ik weer twee foundations voor jullie. Één dure en één betaalbare. Dan raad ik de Estée Lauder Double Wear aan voor jou. Deze is vrij mat. Niet te mat, niet als de Urban Decay. Wel iets minder. Deze is echt geweldig. Een van mijn favoriete foundations. Volledige dekking. Hij is wel echt heel prijzig. Hij is 45 euro. Dus dat is echt heel duur. Maar je hebt hem wel in heel veel kleuren. Dus ik zou gewoon naar de winkel gaan en je kleur echt laten matchen. Want als je 45 euro besteedt aan een foundation en dan de verkeerde kleur hebt, dan ziet niemand zitten. Deze is echt prima als je gewoon een normale huid hebt en je wilt een volledige dekking. Dan ga je echt hier heel blij mee zijn. Heb jij nou iets van ik heb een normale huid en ik wil een volledige dekking, maar ik ga geen 45 euro besteden aan een foundation? Dan raad ik de Kiko 2-in-1 Foundation en Concealer aan. Dit is een foundation en concealer 2-in-1, dus hij heeft echt een volledige dekking. Je kunt hem ook in een wat lichtere kleur pakken en als concealer gebruiken. Maar ik gebruik hem gewoon als foundation. En ik heb de kleur WB60. Deze is ook heel fijn omdat hij zo'n applicator heeft. Sommige mensen vinden dit niet hygiënisch. Maar ja, dat klopt ook wel een beetje. Maar dat speelt meer een rol als je ook andere mensen opmaakt. Want als je dan dit op verschillende gezichten gaat smeren, ja, dat is niet echt heel hygiënisch. Maar ik vind zo'n applicator heel fijn omdat je het gewoon snel kunt opdoen en het is gewoon klaar. Hij heeft een volledige dekking. Ik heb hem vandaag op toevallig. En hij maakt mijn huid heel smooth, heel mooi. En deze is 18 euro. Dus dat is een stuk goedkoper dan 45 euro. Nou, ik heb het nou gehad over welke foundation goed is voor welke soort type huid en welke soort type dekking. Maar wat dus ook een hele grote rol speelt is primer. Dus ik ga ook even iets vertellen over primers. Ten eerste moet ik dan ook altijd weten, heb je een droge huid, heb je een normale huid of heb je een vettige huid? Dat zijn echt altijd de drie dingen die ik moet weten als het gaat om huidmake-up. Nou, wat voor primer moet je hebben als je een droge huid hebt? Vooral als je een droge huid hebt, het maakt niet uit welke foundation erop smeert. Al smeer je de meest vettige foundation op je gezicht, het kan nog steeds droog worden als jij gewoon geen juiste primer eronder doet. Een goede primer voor een droge huid zijn hydraterende primers. Ik heb hier twee voor jullie. Ik heb hier de Kiko Hydra Pro Glow. Deze is heel fijn omdat het gewoon een dagcreme en een primer in één is. Dus je kunt de hele stad van dagcreme overslaan. Heb jij nou echt een hele extreem droge huid, dan doe gewoon alsnog een hydraterende dagcreme onder. Maar met deze hoeft dat dus in principe niet. Ik doe dat niet. Ik doe deze altijd gewoon alleen op. Deze is echt heel fijn. Deze is ook echt heel glowy. Je kunt het ook hier zien. Ik zal een beetje doen op mijn hand. Deze hydrateert je huid echt heel mooi en maakt het echt een heel stuk minder droog. En deze kun je gewoon halen in de Kiko winkels. Mocht je hem gaan halen, ga niet vragen om een primer, want dan krijg je iets anders. Vraag echt om de Hydra Pro Glow, want dit is eigenlijk officieel gewoon een dagcreme. Ik heb hier ook de LOV Aura Glow Primer. LOV is een vrij nieuw make-up merk in Nederland. Je kunt hem kopen bij de Ethos, maar niet alle Ethos. Echt alleen geselecteerde. Dus als je hem wilt gaan halen, zoek wel even eerst op online of die te koop is bij jouw Ethos. Deze is ook heel fijn. Hier moet je wel gewoon een dagcreme onder doen, want dit is echt puur alleen een primer. Deze plakt ook, waardoor je make-up goed blijft plakken. Deze kosten ook allebei onder de 20 euro. Ik weet het even niet uit mijn hoofd. Deze kost volgens mij rond de 15 euro. En deze rond de 20 euro. Dus in principe zijn deze twee allebei heel goed voor een droge huid. Heb jij nou een vettige huid, dan is het belangrijk dat je geen hydraterende primer gebruikt, maar eentje die het juist wat matter maakt. En ik heb weer een aantal opties voor jullie, betaalbare en wat duurdere. Ik zal eerst beginnen met de wat duurdere. En dat is de Smashbox Photo Finish Primer. Deze kost 30 euro, rond de 30 euro, super duur. Ik heb hier het kleine formaat, die is 12,50 euro. Maar qua prijs ben je toch goedkoper uit als je gewoon het grote formaat pakt. Dit is wel echt een siliconenbom.
Maar deze maakt je huid heel egaal en heel mat. Dus is ideaal als je een vette huid hebt. Ik heb hier de Maybelline Baby Skin Primer. De Instant Pore Eraser. Deze is een stuk goedkoper, 8 euro. En deze is te koop bij de Kruidvat. Deze lijkt heel veel op de Benefit Professional. Die is trouwens ook heel goed voor een vette huid. Alleen die is ook rond de 30 euro. Dus als je dan niet wilt betalen, is dit een hele goede dupe. Deze maakt je poriën ook echt heel minder. Hij heet ook de Instant Pore Eraser en dat klopt ook. Ik doe die vaak gewoon hier, want ik heb toch wel een droge huid. Dus ik doe hier niet te veel van op. En dan doe ik het alleen op de plekken waar de poriën zitten. Heb jij een vettige huid, dan smeer het gewoon op je hele gezicht. Dat is gewoon helemaal prima. En het maakt je huid ook heel mooi egaal. Nou, ik heb het nou gehad over de primers die goed zijn voor een bepaalde soort huid. Je kunt ook gaan voor een primer met een bepaalde soort doel. Je hebt primers die echt gemaakt zijn voor minder poriën. Je hebt primers die echt zijn gemaakt zodat je make-up er goed op blijft plakken. En je hebt primers die er zijn om je huid gewoon heel smooth te maken. En een beetje een blurry effect waardoor je huid heel egaal lijkt. Dus als je dus minder poriën wilt, is deze ideaal, waar ik dus net ook over had gehad. Of de Benefit Professional, maar die kost gewoon iets meer. Wil jij nou echt een hele egale huid, een hele smooth basis hebben? Dan heb ik voor jullie de Filorga Primer. Deze is wel 40 euro, te koop bij Easy Paris. Deze maakt je huid echt heel smooth. Deze is echt ideaal als je echt voor die egale basis gaat. Echt alleen maar op dagen dat ik er echt perfect wil uitzien, doe ik deze eronder. En ik heb ook de Kiko CC Blur Primer. Deze moet je absoluut niet opdoen als je een droge huid hebt. Ik doe deze ook echt nooit op, want ja, mijn huid is echt te droog hiervoor. Heb je een normale of vettige huid, is deze echt goals. Deze is wel rond de 20 euro. Dat is best duur voor Kiko. Maar deze maakt je huid echt heel smooth. Je hebt hem in 4 kleuren. Ik heb neutraal. De kleur hoeft niet precies te matchen met je huid, want je ziet het toch niet echt. Maar deze blurt alles. Alles wordt helemaal vaag. Zelfs als je het gewoon een beetje op je hand doet. Je kunt al zien op je hand dat hij het gewoon echt helemaal vervaagt. Dus deze is echt ideaal voor vooral als je een vettige huid hebt. En dan heb je als laatste nog de primers die je make-up goed op je gezicht laten plakken. Dat is ideaal als je een dag hebt waarbij je make-up er heel goed uit moet zien tot aan het einde van de dag. Daarvoor raad ik de Catrice Primer Fine Primer aan. Deze is echt goals. Ik doe deze zo vaak. Vooral als je een droge huid hebt is deze heel fijn. Maar in principe kan dit met elke soort huid. Deze laat je make-up goed op je huid plakken op een positieve manier. Dus niet plakken op een negatieve manier. En het maakt echt verschil in hoe lang je make-up goed blijft zitten. En dan als laatst setting sprays. Super, super, super belangrijk. Vooral bij bijvoorbeeld deze foundation van Maybelline. Als je geen setting spray gebruikt, is het gewoon niet mooi. Setting spray is echt een must, mensen. Echt, geloof me. Nou, en hierbij moet ik weer weten of je een droge, normale of vettige huid hebt. Heb jij nou een droge huid, dan moet je een hydraterende setting spray hebben. Daarvoor heb ik er 2. Deze van Girard Cosmetics, Slay All Day. Deze heb je in heel veel verschillende geuren. Deze is 15 euro, te koop bij Boozy Shop. Deze is echt ideaal. Deze hydrateert lekker. Vooral in de zomer als je deze zo opdoet. Is echt super fijn. En dan heb je de NYX Dewy Finish Setting Spray. Deze is wel een beetje... Hij wil niet meer bol worden. Hij blijft zo plat, maar daar moet je even niet op letten. Zoals de naam al zegt, dewy, dat betekent dat je het dus laat glanzen en niet mat maakt. Dus als je een droge huid hebt en deze op het einde sprayt, wordt je huid een stuk minder droog. Heb jij een vettige huid, dan raad ik een matte setting spray aan. En daarvoor heb ik de NYX Matte Setting Spray. Deze is dus mat, zoals de naam al zegt. Deze, ik heb het hier al vaker over gehad. Ik gebruik deze ook, ook al heb ik een droge huid. Ik heb hem vandaag ook gewoon gebruikt. Deze maakt je gezicht echt heel mooi mat en heel mooi smooth. Dit is echt de perfecte finishing touch als je gewoon klaar bent met je make-up en het nog extra mat wilt maken. Vooral bij een vettige huid. Je kunt niet te veel mat opdoen. Heb jij nou gewoon een vrij normale huid, dan kan in principe elke soort setting spray. Hangt ook een beetje vanaf wat voor make-up je hebt gebruikt. Heb je heel veel droge make-up gebruikt, dan gebruik gewoon een hydraterende setting spray. Heb jij nou heel veel vette make-up producten gebruikt, dan kun je het beste voor een matte setting spray gaan. Maar over het algemeen is de Urban Decay All Nighter setting spray een hele goede spray. Die laat je make-up echt goed zitten voor de hele dag. Het kost je wel wat, maar het flesje is best wel groot, dus je krijgt best wel veel. Nou mensen, ik heb echt super veel gepraat in deze video. Ik hoop echt dat ik jullie een beetje vooruit heb geholpen qua foundations. Dus stel geen vragen meer zoals welke foundation past het beste bij mij, want dat is echt een te brede vraag. Heb je nou alsnog nog wat vragen over foundation of gewoon over make-up, dan mag je die natuurlijk altijd hier beneden stellen in de reacties. Zoals ik al zei, qua kleuren foundation, ik kan jou daar niet mee helpen. Je moet dan gewoon echt op YouTube gaan kijken of naar de winkels gaan en het laten testen. Maar voor de rest kan ik qua kleur niet echt helpen.
Nou, vond je deze video leuk? Vergeet dan niet te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's per week. Elke zaterdag en dinsdag om 1 uur. En af en toe extra video's op donderdag om 1 uur. Vergeet ook niet op het belletje te klikken bij abonneren. Anders staat mijn video misschien niet in je abonnementenlijst. Want dat gebeurt nou gewoon af en toe. Dus als je echt meteen mijn video's wilt zien, klik ook even op het belletje. Nou, tot de volgende video dan weer. Doeg!